Deze week in Lembourgeois een nieuw bronzen beeld in het Maastrichtse Sphinxkwartier als verwijzing naar de aardewerkhistorie. Tussen de nieuwe appartementen in het Sphinxkwartier in Maastricht is een groot bronzen kunstwerk van het Limburgse duo Les Deux Garçons onthuld. Als verwijzing naar de voormalige Sphinxfabriek, een bolwerk van de destijds grootschalige aardewerkindustrie in de stad. Ja, we zijn hier in de bronsgieterij in Vroonhoven, vlak over de grens bij Maastricht. En Les Deux Garçons die zijn hier bezig met een serieus beeld waar ik de betekenis nog niet helemaal van begrijp. Het heeft te maken met de Sphinx. Het uitgangspunt was Miller decor. En Miller decor is dus een van de decors die in de 19e eeuw op de service kwam. En die werden ontworpen door graveurs. En die graveurs die stuurden dus per boot kwamen gewoon dus die gravuurplaten hier aan. En een van de graveurs is meneer John Johnson, dat is deze. En die heeft dus het Miller decor ontworpen. En omdat het gebouw waar het bij komt te staan het Miller gebouw is, daardoor werd er gekozen voor Miller. En nou, hij heeft het dus ontworpen. En dan hebben we het over 1880. En van 1880 tot 1887 heeft hij het ontworpen. En die tweede meneer? Nou, die tweede meneer, het begon bij hem op een gegeven moment. Deze meneer die haalde de deadlines nooit. De koppen zitten nog lastig. Oké. En toen kwam meneer Henry Toft. En Henry Toft die was wel wat betrouwbaarder. En die heeft toen verder dat Miller decor doorgezet. Ja. We zochten naar een Sphinx rond die tijd. En als je op het porselein kijkt, is dat een vrij geabstraheerde Sphinx. We zijn naar Wenen gereisd en in de tuinen van Museum Belvedere liggen Sphinxen uit deze tijd. En die hebben we als voorbeeld genomen. Het zijn vrouwelijke Sphinxen met borsten, ook om thematisch in de tijd te zitten, hè, de genderneutraalheid. Het zijn vrouwelijke Sphinxen met mannenkop erop. Ja, letten jullie daar serieus? Nou ja, goed, je bent wel onderdeel van de tijd waarin je leeft natuurlijk. Dan begint het eigenlijk met de boeken waar het op ligt. Dat verbeelden eigenlijk de archieven. De archieven waar wij ook gezocht hebben naar dat Miller decor en alle decors en de tijd. Ja. En daarbovenop staan dus de kannen. En dat zijn dus echt ook de nagemaakt officieel van de kannen, dus van de Sphinx. De koffiekannen. De koffiekannen, omdat we natuurlijk in Limburg zitten. In Limburg is koffie, zeker in de 19e eeuw. Hè. Dus in het westen, daar werd vooral thee gedronken. Hier koffie. Grote kannen koffie, grote gezinnen, grote Limburgse gezinnen. Ja, dus dat is het symbool. Ja. En doen jullie nog veel aan bronzen beelden? Dus dat nog veel gegoten wordt voor jullie? Ja, mensen kennen ons hoofdzakelijk van de opgezette beesten. Maar dat is toch niet helemaal waar. Ik denk dat het 50-50, dat er net zoveel brons wordt gemaakt als opgezette beesten. En ook de thematieken lopen in elkaar over. Dit is ook weer een Siamees, wat bij de beesten vaker te zien is, maar nu ook in het brons. En een Siamees staat in ons gevoel steeds voor dingen die voor jou gekozen zijn. Hè? Zo van waar je ei is neergelegd, wat je sociale omgeving was. En de andere helft van de Siamees staat voor de richting die je zelf kiest, waarmee je nooit kunt verloochenen wat je afkomst is. Vergis ik me nou, of heb ik de indruk dat je tegenwoordig minder nieuw gemaakte beelden in de openbare ruimte ziet tegenover vroeger? Ik bedoel, worden er nog wel veel opdrachten gegeven voor grote kunstwerken? Ik denk wel dat die gegeven worden, maar de budgetten zijn minder als dat ze dat 30, 40 jaar geleden waren, lijkt het. Hè? Zo van je, en grote steden zijn ook vaak verzadigd natuurlijk. Zijn er eigenlijk nog veel bronsgieterijen hier in de regio? Nou ja,
Er zijn zeker nog bronsgieterijen. Helaas is één mooie gieterij is gestopt. Van Pizij? Ja, die van Pizij. Dat is natuurlijk een gemis. Maar goed, wij zijn zelf ook al 25 jaar hier in Maastricht actief. Met diverse beelden in Maastricht. En je ziet het minder worden, maar we bestaan nog altijd en hebben redelijk wat werk. Ja. We leven in een tijd dat alles duurder wordt. Wordt het brons dan ook duurder of valt het nog wel mee? Ja, helaas wel. De energiekosten, brons smelten en dat kost gewoon een hele hoop energie. Brons zelf, ook door de oorlog natuurlijk, stijgen de koper- en de tinprijzen. Want brons bestaat uit koper en tin, dus we zijn van beide materialen afhankelijk. Ja, alles wordt duurder, brons ook. Ja, nou staat het er in het echt, hè? Dat is toch wel weer anders. Dat is zeker anders, ja. We zijn heel tevreden, maar het is inderdaad een ander gevoel. Dus, het formaat doet ook iets natuurlijk. Ja. En ook naar de omgeving toe. Ik denk tot de verhoudingen, tot de omgeving, daar zijn we heel tevreden over. Ja. Dus buiten dat het natuurlijk een plek is waar dit beeld past qua hele verhaal. Maar ik denk ook dat het esthetisch heel mooi tot zijn recht komt hier. Ja. De hele ontwikkeling van zo'n beeld is een reis eigenlijk. Hè. Je kijkt naar de architect. We hebben ook onderhoud gehad met de tuinarchitecten, met de bouwers. En met elkaar samen ga je een huwelijk aan waarin een beeld geboren gaat worden uiteindelijk. Hè. Zo moet je het zien, min of meer. Ja, het is een stevige sokkel. Ja, je kan wel tegen een stootje. Ik durf te voorspellen dat die ouder wordt als wij zelf inderdaad. Hè. Ja, dat vrees ik ook, ja. Maar moet je dan ook nog een soort, tegenwoordig noemen ze dat hufterproef maken? Of? Zeker. Daar houden we zeker rekening mee. Dat is die ook. En er mag ook op geklauterd worden. Er mogen ook kinderen bovenop gaan zitten als ze willen. Want het mag wel een interactie ook met een beeld zijn. Dat vinden wij ook wel heel belangrijk. Een openbaar beeld heeft toch iets anders dan een beeld in een museum. En je mag eraan, je mag erop. En als het beeld dit kan hebben, zoals in dit geval, zal het beeld alleen maar meer gaan leven. Ook meer onder de bevolking een plek krijgen inderdaad.